ben ik zo benieuwd, afgezien van het feit dat dit er fantastisch uitziet. Dat heeft ze echt chic gemaakt. Dan moet ik zelf Ja? even kijken, want die gatjes, dat wij wel weer dat werkt. Ja. Ik kan maar niet goed bij. Kom op. Hij staat er boven. Hij wil niet zoals ik wil. Of misschien ergens... Ah, kijk. Dag. Ja? Ik ben ik bezig. En dan moet ik eigenlijk hetzelfde maken. Allemaal. Achter ligt er liggen wieltjes. Deze? Ja. Ja? En dan moet die ledje tussen. En dan komt je een esken in, dat ligt je oog. Het uitje door. Ja, dat is niet zo erg. Man. Dat hebben die ooit mannen. Ja, daar is mensen met twee rechterhanden en mensen met... Ja. Nee. Dan draait je het. Moet dit hier aan, dat door aan. En Ja. dan wordt er niet opgeklemd weer. Ja? En het wieltje moet hier onder de hemel blijven zitten. Ik heb zo het idee dat ik dat gaat lukken. Maar wat is dan... Is dit voor de wekelijkse bingo-oven of zo? Kent Hier in het dorp? ze de korenbloemmolen? Hoe staat die? In Tuin. Ja? Staat Toes met ze dat liggen. Boerenleenbank, het Aardijspleintje. Ja? Ja, en dan de Korenbloemstraat, daar ligt zich de meulen. Ja? En aangezien dat er de zusje van mij is die daar tegenover woont en die de meulen exploiteert met zijn mens. En hij heet meneer Van Winkel. En dan komt hij bij me over, zo wat. Maar wat gaat er door mij doen? Dat is mengen, Ah! heel mengen. Mini, hè. Je hebt ook een apparaat dat werkt op de molen, met touw. En dat functioneert, maar je gaat met een kilo of 8 in en in het grote ding, dan kan het er 30 in. Ik heb mij wat af en toe een beetje bijmaken, met pannenkoekmix of dit of dat. Ja, En dan doet het in een emmer en dan draait het, maar als je er geen wieltjes onder zet, dan blijft je aan het schommelen en dan vult je er op een gegeven moment uit. En als er die wieltjes onder is zitten, want dit moet nog een beetje weg, zeg je. Dan komt je dan zoiets zitten, hè. Onder de emmer. Dan moet een beetje op, dit. En dan zit je aan deze kant ook in, maar dan moet dat ledje vast doorheen. Hè. Ja, uiteraard. En dan doen we hier een gatje in voor het asje in te maken. Dit heb ik dus merken gedaan. En zo klutten we maar aan, hè. Ja, jongen, hobby. En hier zit zich iedere dag. Ik ben hier bijna iedere dag, ja. Tussenpozen. Maar ik kan hier geen 2,5, 3 uur blijven staan aan één stuk, maar dat haal ik niet. Want? Het begint met de poort op te spoelen. Hey, en hoe lang ben je niet meer aan het werk? Ik ben nu op kans rijdt of 82 aan een beetje en ik ben met 60 teruggestopt. Sorry, wist ik 82? Ja, ben je net gek? Ja, ik heb niet gegeven. Dat is toch? Wat is die geheim? Niks geleden. Niks geleden, hè? Niks geleden. Ik ben vrijgezel. Ik heb nooit gewerkt, wat dat betreft. Ik ben altijd rustig gebleven. Ja, dat is timmerman geweest, dus hij is ook wel voor een baas gewerkt, of Ik niet? heb 22,5 jaar bij Spap gewerkt en toen ben ik bij VanEur in Kelpen begonnen. Daar heb ik 13 jaar gezeten en ben ik de laatste 10 jaar in de Wiert geweest bij de mollenfabriek. Mollenmakers voor betonmalen. Ja. En dat is het gevoel. Dat heb ik toch geleerd en dat heb ik voor die blok ook gemaakt, die mallen. Die blok heb ik zelf gebouwd, ja, maar die bakketjes. Ja, dus is ze van altijd vrijgezel geweest, dus ik vroeg me af, waar is ze dan die Grieze hoor van? Maar ja, als ze 82 bent, dan is dat gewoon En die ouderdom. Griese hoor, dat is gewoon een ouderdom, dat is niet anders. Ja. Ik ga gewoon een Spap nodig, ja, met 70 jaar wel Griese hoor. Maar dat uit van die deuge kinderen niet te naaien. Oh. En wat zoet stig in de 9? Zoet stig Bien voor- onderaan. Dus een van de jongsten. Hij broer nog jonger dan ik en dan zusje is de jongste. En papa had een aannemersbedrijf, dus daar was ze altijd aan het werk? Die had altijd werken. Hij moest
3 dagen werken in een week voor de jongens zonder centen te kunnen geven en de rest dat pokken op weet. En mam? Mam 92 geboren, die heb ik toch 22 jaar gehad. Alleen. Ja, volgens mij, ja, en Donop is ze heen naartoe We gegaan. hebben van, Van 9 naar 7. Van 9 naar 7 gekomen. Oh, Maar als ze nog wat krullen hebben voor de kip. Oh. Ik heb geen kip. ik wel. Ik heb er 3. Nee, maar dan is ze denk ik wel een hele bijzondere band met die mam gehad, of niet? Ook dat. Maar een opluchting veegt dit bereid. Want op het laatst was het... Best 22 jaar mantelzorger. Ja. En op de laatste 4 jaar heb ik ze alleen gehad. Met het feit, dan moest ik ook weer. En dan kunt ze beginnen. Was het geen optie, een mam... nee? Nou, En dat word je zelf ook niet van, maar de laatste 4 jaar, ik denk, laat je nog maar een beetje aanhobbelen, dan kan ligt er wel met aan. Ik vind het goed. maar dat duist je gewoon. Ik moest graag weten dat ik toen, wie die vertrokken is, ik was er echt, ik ga er pin van, dat ze gestorven is, daar ging het niet over. Maar aan de andere kant was ik ook weer blij af. Maar ook vrij man, hè. Mhm. En hoe lang is mam dan niet meer? Mama is er nu 24 jaar niet meer. Daarom ben ik ook zo oud geworden. Ook. Goed, eigenlijk is het zo, ik heb goed buks, ik word voor mijn eigen zorgen. Maar ik niet keer eten, dat eet ik niet. Kent ze ook een beetje koken? Moest je oppassen, want ze de vinger er nog met op. Oh! Ja, waar liggen de specialiteiten? Het levend koekboek zat in de kamer vroeger, hè? Dat was mam. Ja. Dit is de deur op, token we dit wat dit, token we wat dat. Dus van mam is ze het met de paplepel ingegoten. En wat heeft ze zelf het liefst, hè? Wat ik zelf het Ja? liefste heb, zoervlees. Wat is het geheim van lekker zoer vlees? Lekker zoervlees, stroop erin, ja. En peperkoek. Oh. En juin. Ja, dat moest wat aanhobbelen. Hè. Ja, maar de best alleen, als ze dan zo vlees maakt zelf, maakt ze dan een flinke pot en giet er wat in een diepvries? Dan gaat wat in een diepvries, maar ik doe ook dikwijls wat weggeven. Hè. Zoals de man die net voorbij kwam. Nee, want dat is de man van de fiek op, toch. Dat is de baas van de winkel, daar hoef ik niks te geven. Oh nee, Dat moet ik zelf. de potten in de schaap stonden. Een strak uurtje, dat krijg je zo nog. Ja, waarom heb ik het gevoel dat ik toch niet wakker van lees? Voor wat? Wat anderen van zich denken. Niks, maar dat geef er niks in. Nee. Ik gewoon altijd voor dit standpunt uit, ze kunnen langer, ook die zaakje van vroeger, ze kunnen langer van me lullen als over mijn lulke fietsen, maar dat is ze zo goed gewerkt. Ja, waarom niet? Mogen ze druk knippen, mogen ze ook laten zitten. Want dan- Ja. Helaas knippen we niet, dus... maar ja, we zien een nette omroep, hè? Ja, nou, Wat moet... Nee? uiteindelijk is dit gewoon zo, daar is niks bij, hè. Want dat is gewoon de waarheid. Nee, we hadden het al over manneke pers gehad, dus ja, daar zit ze al een beetje in de hoek. Ja, die heeft me een beetje de oog ingedreven, dus... Oh, geef me gerust de schuld. Ik kan het hebben. Niks, ik kan dat het maakt hebben. ook helemaal Hey, niks maar altijd vrijgezel geweest. Is toch een bepaalde reden voor? Ja, Want? je bent je niet als pater te weren, dus dan mag je niet trouwen en doe het gedaan. Ja, serieus? Ja. Ik weet dat vroeger worden in gezinnen, dukker, dan wordt er ene, ja ik wil niet zeggen geofferd aan het geluif, maar dan was er dan in grote gezinnen duk Ja, ene maar die dat- ging dan dat was naar het meestal- seminarie. Het is hier vroeger jaren geweest, toen waren een zekere meneer pastoor Lippers. En die heeft er toen 8 of 9 weggestuurd en toen later nog een paar. En daar zijn er maar 2 van geworden. Hè. De rest is allemaal terug gekomen. We hebben allemaal een gymnasium afgemaakt, maar die zijn wel allemaal weer terug. Gewoon in het gebouw, in de wereld. Wie kwam dat dan? Dat er Ja, zo dat, veel... was van de aparte mensen, die gingen naar de school leren en die mannen allemaal maar aan. Maar geen motjet en geen motjet. En toen steeg iemand kloorwoors met de Nou, roeping. ik ben 1,5 jaar weg geweest, maar ik kon het niet bijbenen. Het was me te kittig.
En dan moest ze gewoon een keuze maken. En ik heb het er nou nog dekker over, dus ook met het geval dat dat nou weer voor de dag komt. Het deed me toch, in het begin heeft me dat echt genepen weer. Dat is Dat niet bolwerken. ging. Dat niet ging. Werk bij de AMS, ik stond voor iedereen klaar. Dat is ook een voordeel en een groot probleem. Want Kan als je gaan als ze zelf was hebben, dan zijn ze niet thuis. Oh zo. Hè? En toen stik je eenmaal klaar was met de roeping van het geluid, toen Toen worden ben alle ik leuke helemaal- dames al onder de pannen. Ja, nee, ik heb er me nooit druk op gemaakt. Nee? Maar dit is, ik denk dat dit ook een geheim is van gezond alderweren of gelukkig alderweren. Dat is dat ze zich niet zo druk maken. Je moet je gewoon, alles komt toch vanzelf. Willen ze niet, dan komen ze niet, blijven ze thuis. Hoeven ze ook niet thuis te gaan. Dat is simpel.